Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep, bij optredens van Jan, met een hele band zit ik hem er even bij. Annette Vogel, hoe een festival op Skiermoors Erg. En we hebben nog een optreden van Nick de Vries en leden van de M. Meer een liedse jongen, best al een hele grote vent. Maar nu moest nog wel een heel soort leren kind op ziek naar je dien talent. Du hebt nog vaak zo'n grote plannen, maar die zoeken zo heel vier. Dus een moment zal ik neer vergeet, excuses van hij op papier. En dan stop je bij het in een tijdcapsule. We weten net wat komen giet. Maar we praten over maatje, willen ze vleren wij dan vroeg de tijd. Kom, we stop je 10 en 10 capsule. Ja, we stop je 10 en 10 capsule. Kom, we stop je 10 en 10 capsule. Maak het mij benieuwd. Ze vertellen mij mijn verhalen. We dienen hier, maar soms echt net. Kom litten wij together, jongen. Nee, het is nog net te laat. En dan stop je bij 10 en 10 capsule. We weten net wat komen niet. Maar we praten oude maatje, willen ze vleren wij dan toch de tijd. Kom, we stop je 10 en 10 capsule. Ja, we stop je 10 en 10 capsule. Kom, we stop je 10 en 10 capsule. Hoe laat je nieren best u al wat ander? Nog volle kutten en een echte heer. Wat hast zo die en mij al die pan? Ik denk een soort, maar misschien wel meer. Een babbel ik nou nog net ontdenken. Het is maar vissen te vier van. Kom niet te wij dit leven vieren. De jongens aan dit festje. Stop je bij het 10 en 10 capsule. We weten net wat komen niet. Maar we praten oude maatje. Willen ze vleren wij dan toch de dier. Kom, we stop je 10 en 10 capsule. We weten net wat komen niet. Maar we praten oude maatje. Willen ze vleren wij dan toch de dier. Ja, Jan Hoekstra, om correct te wijzen, hier live in de studio. Maar de hele band, Joert, had Oosterkijn met zijn album, dat intussen wel op internet zit. Maar gelukkig, Joert, ik bij u hier in de studio speelt. Daar praten we straks nog een piep van hoor. Door ik nog over het festival. Dat gaat over Skier Song Festival, over Skiermoors Erg. Mij, Annette Vogel en Mario. Nou, live in de studio. James, since I ever met you, I thought there were no complaints, James. Many years go weather, but now it started to rain, James. My umbrella broke down when the rain turned into hail. You changed. How could this happen, ending up like this? How could we feel changed? Changed. There's a thunder and lightning going on while I'm writing this song. You left me. Oh, the walls of the house won't fall down inside. It's cozy and warm, but it's empty. I
can blame neither of us for this decision. Sometimes people change their life and their fashion. And you said you never regret your life with me. I'm lonely inside. We'll stand the pain. 'Cause I am friends with the rain. And you took another plane and I flew just the other way. Hey, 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 hey. Oh, Jane, I could only watch how the storm tried to break my window chains. And the rain holds me tight, love is pouring back like a rainbow chase. And I don't know what to do, I just keep my eyes on you, James. And I can't believe it's true, I just keep my eyes focused on the rain, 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 rain. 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 Longing for some loving and here and now there's nothing, everything has changed. Lost my future, lost my past, lost my everything I thought I was. Here I'm singing in the rain. I say rain, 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 rain. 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 There's a thunder and lightning going on while I'm writing this song. You left me. Oh, the walls of the house won't fall down inside this cozy and warm, but it's empty. I can't blame neither of us for this decision. Sometimes people change their life in the fashion. And you said you never regret your life with me. I'm lonely and sad, but I will stand the pain. 'Cause I am friends with the rain. And you took another plane. I flew just the other way. Oh, James. Annette en Mario, twee muzikanten die het Asus hun verhaal ik nog even door. En dat had alles te krijgen met een hartstikke leuk en vooral heel iets sympathiek festival. Wat op Skiermorgen hoe een per weekend weer organiseren wordt. Zo'n na weekend hebben we het laatste Noorderwier op televisie. Dus ik ken nog even reclame meidje van een singer-songwriter festival. En dan echt heel iets kalig van Annette Vogel. Die straks het verhaal nog even door. Dus ze met z'n beiden ik nog even wat muziek spelen. Hoe leuke festival sprutsen binnen kwarten. En dat is iets jadder trouwens. 15 juni is het op een verstreen weer bal. Zoek haast in zijn wollen. Gerda Buist. Het is haast wat traditie dat je komst. Bad Billy Blue Festival. Ja, het was er vier inderdaad. En elke keer toch weer even de naam. Hoe best toen die naam kwam trouwens van het festival? Hoe kon de naam kwamen? Nou, Bad is voor badhuis. En Billy is, rockabilly. En Blue, dat hebben we blues wat in bluegrass, zo wat. Ja. Dus op die manier is het naam wat ontstaan. En dan krijg je een beetje, ik een outlaw namen. Ja, Dus. nou, ik vind het wel leuk. Heb ik wel hier trouwens. Dus goed. Van hoeveelste keer nou? Dit is de 6e keer. Jeetje. Ja. Ja, ik kom met een traditie ontwikkelen. Ja, klopt, ja. Wat ging je doen dit keer? Wat gaan we doen dit keer? Natuurlijk lekkere muziek. We beginnen met hop-hop trio. Met Pieter van der Bij. En dat wil ik wel even vertellen. Want Pieter is eigenlijk een beetje Mr. Bad Billy himself. Want die had van de 6 keer 5 keer onwezig geweest. En helaas wordt dit zijn laatste keer.
Want hij had orenplan, maar... Ja, je gaat emigreren, toch? Hij gaat emigreren, inderdaad. Maar Claire, hij komt dus bij Hop op Trio optreden. Daarna hebben we Sipke Visser, maar zijn band No Saint. Ja, dat is fantastisch trouwens. Ja, heel Maar erg bij leuk. zitten. Ja. Goeie muzikanten. Zit wat in Amerikanen, country sfeer. Klopt, ja. En de Stingers hebben Zijn mij wel even zitten, Gien? Ga maar even zitten, dat is Beppe. ja, kom maar even. Ja, jou die maar even del. Hartstikke mooi. Ja. zo gezellig. Maar zei ik mij of Ja, net? zei mij ook maar, want het is natuurlijk... Eigenlijk van de band is er van alles te doen. Kijk, dat is alleen belangrijk voor het hele gezin dus Ja, voor eigenlijk. het hele gezin inderdaad. En nou ja, we hebben ook nog Huckleberry Hound Dogs, zieten ze. En Southern Billy ben ik heel blij mee. Eindelijk een Psychobilly band. En dat is al heel lang op mijn verlanglijstje. Dus ja. En dit hier ik weer in je werk ik mij de Frieske V8-rieders. Dat is echt heel erg leuk. En nou ja, inderdaad. Wat ging die eraan? Nou ja, de auto's binnen dus. Ja, maar heel productie aan, of hoe zit ja, het? Dat, Ja, dat maar doe maar eens nog denk ik. even naar het Kom Beppe maar, zitten. Geert. kom Doe je maar er even. even. Ja, geef maar even naar het Beppe zitten. En Ja. nou ja, inderdaad, de band binnen welkom is voor de band. Ik van alles te doen, springcasts. En heel leuk van de V8-rieders die haar een oud auto met krietverf. En die bij de band gewoon opkleuren en doen. Dus is echt te gek wordt dat. Ja, kom ik voor de op de 10, want hoe laat begint het dan? 2 uur beginnen we. Ja, bij het badhoes. Bij het badhoes in de Westerijn. Op een Westerijn, En, of ja, beide, ja. Vergeet intreden, dus ik bedoel, daar hoeft het naar de moeten gaan. En mocht het meer waar worden, weer een meer waar scenario, dan komt er een tent bij. Er is een plan B. Ja, dat is er absoluut. Ja, maar goed, we zijn altijd optimistisch. En dit festival, ja, het is het leukste. Gewoon hier op een loft, met z'n allen. Zeker, ja. Een noffelijke dag. Elsen is welkom. Hapje en drankjes wel aanwezig. Ja, absoluut. Zeker. We haar eigen foodtrucks en dat soort dingen. Dus ja, komt helemaal goed. Nou, en hele enthousiaste. Zijn er maas betiend bij, denk ik wel? Ja, zeker. Zij helpt mij, hè. Als je gaat opbouwen. Dit is het nieuwe promotieteam. Hartstikke mooi. 15 juni, op een Westerijn bij het Badhoes. Nou ja, wat wil je nog meer? Lekker eten, drinken, leuke bands. En wat dat onbelangrijk, kun je lekker Jim Deljan. En dan heb ik nog wat auto's erbij. Wat wil je nog meer? Tot letter, hij een eindtijd? Ja, hoor is al ongeveer is het dien. Hartstikke Dus mooi. ja. Leuk dat je het wist. Ja, heel bedankt. Lekker op. En liet ze daarmee. Goed zo. Wij gaan terug bij live muziek. Bijzonder verhaal. Dichter van Friesland. Jet iets ik nog muziek met die amp. Dat is een beetje gecombineerd op het nieuwe album. Ik had toen Nick de Vries. No, live. In Noordwien. Louise de Voort, toen ik opgroeide. Lang wist ik net niet eens hoe het hierst. In huis zeg ik wel eens, skoffelje op het tuin. Die mem zeg ik soms, daar is nog veel weinig in. Pas volle letter, ongeveer een hier. Verlien, houden ze me stil. Jel wijs de sympathiek, ze zei. Wils, oud en kries, jongen. Ik praat over van alles, maar doe één ding. Houd ik niet stil. Waarom liet ik me het jaren? Waarom fietste ik eromheen? Wie ik bang voor de boordleer? Wie het gewoon een oude tijd? Die heren hongen er hier op het dorp. Nog net zo als de vlaggen op het voetbalveld. Ik zou willen dat ik doe ontwaard hier. Dat ik mij mijn jongen pronken hier zat die mem letter die mij die jongen. Ik praat over van alles maar doe één ding. Houd ik me stil. Oei zauke, houd ik me stil. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Het wie maar een kwart beteerke.
Maar elke keer dat ik zo'n idee ergens op een voetbalveld zo'n vlag in je shirt, dan denk ik aan die, mijn onbekende kameraad. En natuurlijk soms aan die schoffel in de heid op het tuin. Maar het meest denk ik aan degene die het misschien wel het meest nodig aan hier. Op de SV-wijn, bij het nij, binnen gaan of gewoon bij een praatje pediek. Verhaal is pas een verhaal als het verteld wordt aan mij. Oh, het meest en het vaakst. Het meest en het vaakst. Denk ik aan die man, het meest en het vaakst. Denk ik aan die man, oh, het meest en het vaakst. Denk ik aan die man, had ik op de Simmeriek fiets, had ik met de loks met mij de bocht omslaag. Dan denk ik al niet meer. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh. Ja, mooi. Liednoemers, dan neem ik het maar even. Ze zijn maar hun treinen. Het draait even om die meneer daar in het midden. Nick de Vries. En dit is Fokke. En dit is Geert. Het ben eigenlijk twee verhalen dat je eigenlijk naar zit te zien. Aan de ene kant het nieuwe album van Nick de Vries. Die we kennen natuurlijk als poëet, als schreeuwer. Maar ook als muzikant. Maar ook het verhaal van Die Amp. En dat is een band eigenlijk uit mijn jeugd. Daar ben we een beetje mee opgegroeid. Noord-Burgum, weer de standplaats, om het zo maar zo te drukken. Ze zijn als een reunie gewoon. Ik ben via Waltrok en Noorderwind. Dus we hebben wel wat verhalen te delen. Nick, praat aan eens en met mij, maar hoe is het bij Fokke? Oh, best. Ja? In hoeverre had je bemoeid met de plaat van Nick? Of ben je vooral met die amp bezig? Hoe zit het eigenlijk? Nou, eigenlijk zijn we niet heel veel bezig. Het is meer op oproepbasis, denk ik. Maar dat is wel heel leuk om dit weer eens een keer te doen. Zeg maar. Ja, pure liefhebberij dus. Ja, absoluut. Ja, absoluut. Ja. Wat ik ken even Geert. Geert, je dat dan voor Dijks, hè? Ja, zeker. Hartstikke leuk om dit bij te doen. Ja, spelen ze nog in orenbands? Of is dit gewoon zo en anders even? Dit maniek is nou zo en dan even. Hier bellen me laatst. En daarna is ik speel nog wat gitaar hier en daar. Vooral nog steeds in de wereld van de gospel, wat we altijd al dingen hebben. En nou dit, hartstikke leuk even. Ik zo vaak waarom onder de periode van die amp? Ja, absoluut. We zitten Juster Jannek even met elkaar om tafel. We drinken erbij en dan gaan de verhalen hoe de tafel en wisten we van toen. En echt een bijzondere periode, absoluut. Dat beseffen we nou ook. Ja, en het is wat tegeltjes wie zit, maar ik zeg hem toch, maar de tijd had gescoft. Het is verdikken al jaren vrienden. Ja, klopt. Je rap, hè? Ja, het gaat heel rap. Ja. En toch, als Just hoe we nog met elkaar spelen, Juster Jan even repeteren en het gaat weer als een trein. Ja, fantastisch, man. Ja. Goed. Nick, mooiste best. Mooiste bij de jongens, mijn naam Harst. Ja, wat is eigenlijk een verhaal in twee delen een beetje, Joert, hè? Ja, eigenlijk wel, ja. Maar even naar de oorleding, naar je album. Ja, het mooie is, ik ga naar je album. En het mooie is dat ik eigenlijk eigenlijk weer alle dingen oppakken kan. Dus ik op het album staan een aantal noemers van de amp die ombouwd binnen eigenlijk in een soort nieuwe versie met een nieuwe tekst. Ja. Dus ja, zo is het oud en ik nee tegelijk. Ja, want ik zeg bij daar op social media dat er niet eens die demo Dixieland weer opdook. Hè? Ja, zeker. Dus wie aanst spelen we 2 nummers ervan. Ja. Dus dat is mooi om op die manier even dat weer oppakken te kunnen. Ja, en om de verwarring helemaal compleet te maken. Dus zei je, ik ga naar je album, het is een solo-album. Maar dat is net letterlijk solo, hè? Nou, in die zin, dat had ik haast wel helemaal alleen opname. En Fok had mij en Henk Veenster, de tweede bassist van de amp, had ik op mij spelen. Ja. En, nou, ik zeg nog wat meer namen eromheen, cirkelend. Ja, zeker. Maar het is toch wel echt een solo-album. Ja, precies. Ja. Hoe hast je het opgepakt? Echt thuis gewoon, haast onder de keukentafel en lekker rond griem? Nee, ik had thuis op zolder een Lieds studiootje gebouwd. En ik speel je ook al heel lang, treed ik op, zeg maar, mijn muziek en tekst.
En dit is voor het eerst dat het nou echt op deze manier together komt. En echt als een muziekalbum. Dus dit maakt mijn doel weer echt een muziekalbum. Dat is het echt als muziekalbum draaien kerst. Ja, want als het Good Yes zit al op Spotify, het is al released in dat opzicht. We hadden wel eens vaker dichters en spoken word artiesten wel eens op muziek wordt waan. Ja. Maar dat is dit ook weer net helemaal. Hè? Nee, voor mij is het echt een muziekalbum. Dus ik wil benadrukken, jongens, het is muziek. Ja. What's the story? Sure. Let in de vak op, daar had je meer op. Laat maar even zien, als worst. Dus ik zie er zelf gewoon veel op. Dus ik maak natuurlijk boeken. Dus de kerst natuurlijk net in eigen kop op de zakant zetten. Maar bij een album is het eigenlijk heel normaal. Ja, toch? Dus dit is op Spotify kerst hem wel even begin. Ja. Dus. Wat is het verhaal wat je vertellen wordt? Ja, ik ben ook persoonlijke noemers. Ik heb hoe hij en zijn mem en hoe vriend. Ik heb hoe mijn Talma bijvoorbeeld. Dat ik lang mee opgetrokken had. Er is een noemer de gitaar. En een noemer ik hoe het Laus College in Boetenbast. Dus ja, heel veel thema's komen voorbij die het misschien uit de streken wel herkennen zullen. Ja, en een noemer Onze Auke, waar waren daar? Dat speelt in Noordburgum. Maar ik weet een doeberstek opgegroeid. Ja. Dus, we komen van Burgermerheden. Precies, de Simmerdik, Looksma wij. Dus mensen die het ongeet, die zult wel herkennen. Ja. In dat opzicht klinkt het wel als een soort poëtisch literair verhaal. Dat is het verhaal uit het verliezen. Nou, deze tijd is dan daar een soort van, nou ja, wat is het? Een soort naar interpretatie van verteld? Ja, ik ben altijd een good fan van Tom Waits. En zijn manier van vertellen, die toch eigenlijk heel muzikaal is. En echt heel verhalend. Dus Tom Waits is wel van oudsher. Toen we op Laus College zitten, dus toen eigenlijk dat we al mijn eerste echte inspiratie hiervoor eigenlijk. Ja. Een gutpad van de noems binnen in het Nederlands, maar zit ik weer Friesken tussen, hè? En soms een deal is gewoon deals Fries en Nederlands in je noemen zelfs. Is dat leuk om mee te bladjen dus? Ja, zeker. Dat is heel mooi. En ik maak het op een of andere manier. Ik treed natuurlijk gewoon voor heel Nederland op. Dus ik maak de meesten altijd een beetje duidelijk met in de orde provincies dat het net alleen nog Fries is. Ben je daar wel benauwd voor? Ja, dan denk je, het zijn die Friesen weer. Ja, dan komt wel zo'n exoot hoor. Ja. Ja. Ik had het gevoel dat in de muziek, als er wel meer vrijheid had dan met het Fries en het Nederlands, wat toch een korte boadje, denk ik dan in de poëzie, of shock dat verkeerd? Ja, nee, de muziek is fantastisch, want je dan kerst gewoon echt stiltes vallen litten. En dan hoest net steeds die woorden te halen. Hoeveel woorden, hè? De titel is echt hoeveel woorden, dus hoeveel woorden hebben we nodig? Hoeveel woorden hebben we nodig? Ja. Hoeveel woord hebben we nodig om ons woorden kleur te gaan? Weet de muzikale verrakseling of juist net? Kwam mij horen we de doen, want we hadden nou de tekst, maar kwamen de noemers er makkelijk uit? Nee, ik ga een gigantisch vat aan ideeën, dus het is meer een kunst om die ideeën binnen te krijgen. De chaos een beetje te organiseren. Ja, precies, ja. Goed, daar is de hulp van horen dus. Ja, zeker, ja. De hulp die is hier, kwam die pas in de eindfase of had die ook wel bij het screwproces al west? Nee, die kwam vooral in de eindfase. Hoewel, ja, als je verdicht van Friesland, doe ik dat weer. Toen had Fokke en Henk Veenstra had ik mij spelen op een noemer. En dat is een oud M-noemer, Cardamom. En dat hebben we maken op Skier. We hieten al eens Skier. Ja. En dat is dus doe al inspelen. Okay. Ja. Wat ben je plan? Gisteren op tour, dus promo's of eerst het album eerst maar eens zien wat er mee gebeurt? Ik doe verschillende optredens natuurlijk. We zijn al een gang met Noorderzon in Greensbink en we zijn misschien waar we het Lowlands nog. Maar eigenlijk is het al een soort opmaat, ek van mij, naar een boek dat uitkomt in begin 2024. Oké. Wist je dat gaat ik een beetje over het verliezen? Nou, het zou samenwerken dat al deze 4 personen die hier nou zien, dat die erin voorkomen. Dat neem ik cliffhanger. Dacht ik wel. Boek is te streamen. Of dat boek, ja, maar is de cd is te streamen. Ja, nou begin ik erin. Nou, nog maar ik ophoren. We zijn hartstikke uitpraat. Alles is te streamen, maar jou smaakt nog uit als een cd? Of komt je op vinyl of zo? Ik ga deze keer oorsom doen. Ik doe eerst de digitale release en daarna in een liedse oplage een fysiek exemplaar. Hoe is het te vinden op internet? Of wat ze gewoon Spotify op zich? Ja, gewoon Spotify, Nick de Vries. En dan is dus net Nick de Racer, maar Nick NYK. Ja. Ik vind het fantastisch dat ze er binnen. Messi Trein, het is live in Noorderwind. Nou ja, het verhaal van een screwer, een poëet, een muzikant. Die amp, vroeger, alles bij elkaar. En dan krijg je dit live in Noorderwind. Wat haar mem binnen is in dat liedse huis in de
stelling werven. Of volle zuidelijke. Op die krappe stille kamer. Mij uitzicht op de bergen. Zijt het woord. Zijt het woord. Zijt het woord. Hoe haar kansen. Hoe dat lok. Dat ze vinden zal. Hoe dat yield. Dat er voor opdracht worden maakt. Hoe dat roemte. Niet zo zelf. Dat dicht je dwaat. Vanzelfs kist zitten. Wat is een kans eigenlijk? En wat is een lok? Pas volle letter. Als ze zelf achterom begint te zien, zult ze het begrijpen. Verwachting. Die op de een of andere manier een paard voelen had. Verwachting. Die op de een of andere manier een paard voelen had. Verwachting. Die op de een of andere manier een wij voelen had. Verwachting. Die op de een of andere manier een plak voelen had. Nick de Vries, ja, mijn nieuwe muziek zit al dus wel op de streamingdiensten. En ja, mooi om van hem te horen. Maar ik wil het te gek om de jongens van The Amp hier in de studio te hebben. Voor de mensen die het programma op de radio willen luisteren, dit programma, Noorderwien, dan jij hem regelmatig wil noemen van Jan J.A. N. roep ik altijd maar even. Eigenlijk is Jan Hoekstra, mij de hele band Joert aanwezig. Jan, mooi, welkom, dat is de best. Nou, mooi dat ik je spelen mag. Ja, en hoe is het bij jou? Ja, hartstikke best. Ja. Hartstikke best, ja. Hollevol verhaal, een nieuw album. Ja, nou, hij is inmiddels alweer een paar maanden oud. Ja, maar, dat gaat rap, hè? Ja, dat gaat heel goed. Maar ja, die is nou uit. En ja, ik ben heel blij met het resultaat. Ja, wat is het verhaal van het album? Hoe ben je erom begonnen en hoe is hij eindigen? Nou, ik heb er vrij lang werk mee gehad, moet ik eerlijk bekennen. Waarom? Nou, 2018 begon, maar ik wil graag eigen muziek gaan schrijven. We gingen maar leerd maar die in Ildau. Dat wie zo'n mooi gebeuren. En ik denk van, nou, eigenlijk is het zonde als het gewoon net meer maar die Friese taal dust. Dus ik denk, ik ging gewoon Friestalige vers schrijven. En daar ben ik langzaam wat maar beginnen. Nou, en toen we in 2018 culturele haardstad hier en maar ik in heel Friesland van alles te doen. Wij hebben toen ik kreeg een onvraag van een optreden. Zou je worst spelen? Ik zei ja, ook wel. Maar dan wil ik eigen muziek maatje. En dan hiek nog iets van 3 maanden de tijd om eigen werk te schrijven. Dat heb ik toen dienen. En toen 2019 zelf maar niet meer leerd, maar heger. En toen dacht ik van ja, dan moet dat nou ik opnemen met op een plaat. En toen kwam eigenlijk, ik denk van ja, dan moet de hoorfeestjes ik. Dus daar ben ik bezig in en in samenwerking met onder andere Harry Zwerver. Maar ik Douw van de Werven, Vreugel van Ontelnummers op gitaar, Bokken. Ik, mijn heger onder andere. Maar, dus toen langzaamaan kwam dat album tot stand. En gaandeweg kwamen er nog wat nieuwe versjes bij. Die er ik bij opdrukt. En nou, toen is het een album. Ja, dat is allemaal een heel verhaal. Holf, mijn verhaal. Hoe kwam het op die titel? Nou, dat is een van de versjes, hiet ik Hollemooi verhaal. Heb ik schreeuwen in, dat wie al iets eerder. Mijn mem stond in 2015. Onder gevallen van kanker. En ja, dat wie het op dat moment 1 minuut laten kleppen. Ik denk van, ik wil een mooi versje voor haar schreeuwen.
Maar ik wil net dat het alleen nog maar gaat De ziekte en de ellende eigenlijk. Nee, eigenlijk gewoon. Ik vond het juist mooi om juist even stil te staan bij alle herinneringen die ze nog gewoon haar heeft. En dat heb ik in dat versje stappen. En daar is eigenlijk dat nummer worden. En al die nummers die eromheen zitten, die ben nou eigenlijk van een groot deel wel heel persoonlijk hier en daar. Hoe lang schroest toch zelf wel noemers? Nou, dat is al volle langer al. Ik denk voor ik zet onderwijs dat ik toen mijn eerste nummers wat begon te schreeuwen. Beetje pingelen op een gitaar neem gewoon. Ja, nou, toen speel ik nog net gitaar, toen speel ik vooral heel veel toetsen. Ook is er mee begonnen. Ja, daar ben ik mee begonnen. En uiteindelijk op gitaar oerstapt. Of eigenlijk eerst een heel skoft op basgitaar, daarna op gitaar. En eerst wat in het Engelstalig beginnen. En dan later raak ik in de kunde met onder andere Sipke de Boer. Hebben we skoften met de Beugelband hebben spelen. Nou, dat deden we ook al eens een stapje naar freestylen. We hebben wel ongeveer een pipe op stien. Maar op een gegeven moment... we deden voornamelijk covers. We hebben hem gestapt. Hebben we een skofje Nederlandstalig dienen. Daar ben ik met me gestapt. En toen ging eigenlijk iedereen snel gewoon wat. En zo kwam dit uiteindelijk op mijn paard. Ja, lekker man. Ja, heerlijk. Bist Bot bij muziek bezig? Bist er elke dag met dwaan? Nee, het is... nou ja. Zo dan even. Nou, ja, elke dag. Het is wel een dag dat ik niks doe, maar het is wel vrij regelmatig. Er zit altijd wel muziek in de holle. Ja, dat sowieso. Ja. Hoe is deze club bij elkaar kregen? Nou ja, ik speel hier op het moment een heel soort mooie Griets en Griezen. Nou, daar is natuurlijk de Griezen. Ja. Bij Ik zou net omdraaien. Hè? Kruis er is hier, vriend. Ah, ja, zeker. En Bokker die speelt ook wel regelmatig met Griets en Griezen. En we hebben eigenlijk, wat is het? De oude ronde... Oorlog hier ben ik een heel soort mooie corporaat was mooi freestyle programma. Dan met Griets en Griezen hebben ik een heel soort eigen freestyle nummers. Bokker, ik. En daar sluit ik dan bij om en mooi mijn eigen freestyle fest en dat hussen wat rolker heen. En we zijn nu eigenlijk op stuit bezig met een naaiprogramma. Oké. Dus de bedoeling dat we vanavond volgend hier ergens hopen we dat we wat maar de theaters in kennen en Oerl we maar spelen kennen dat we spelen kennen. Kost maar bij. Ja, best. Ja, goed. Je bent nog net van de zo. Live in de studio. Prachtig mooi album overigens. Het zit wel op internet. Holle mijn verhaal. En nogmaals, Jan.A. mag ik er altijd maar even bij zitten. Wel handig. Ja, er bent meer Jan dan... Ja, eigenlijk achteraf pensioen is dat misschien net een hele handige naam. Maar het blijft wel hingen. Het blijft wel hingen, ja. Goed. Vooral de puntjes neemt. Ja, toch? No zonder puntjes, maar mij de band. Live in Noorderwien. Maar niks is er. Woorden genoeg, maar geen zin erop te lezen. Het is misschien gek, maar dat kan mij echt niet boeien. Liet ze dan praten, liet die woorden lekker vloeien. Ze gaan het in eer, heen, oren eer. Ze bloeden wel wat dingen, maar dat is waar ik van het volgende loer. Krijg het er net uit. Hetzelfde gevoel krijg ik van mensen die het beter weten. Ze zijn eigenwijs, de komst er net, dus kan dat keers vergeten. Wat ik zis nee, ze weet het altijd beter. Ik maak zijn muziek van dat gechatter. Het giet het in de eer, niet door de eer. Zijn bloed er wel wat dingen, maar dat is waar het van het volgende doet. En ik giet van bla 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 bla. Krijg het er net uit, krijg het er net uit. Bla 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 bla. Dan ben ik blij dat deze mens kunnen binnen. Zonder we van het gesprek en stil en giet het nergens in. De teruggekijken de cluster en ik praat zelf nog. En in die holle dingen willen melden bij. En dan zit ik echt mooi. Oh nee, dan zit ik echt mooi. Ik zit er echt mooi. Dus
terug de ieder. Mijn hand is zo gezwaard. Ik boeg varoer en ik schep maar terug. Want nog dieper moet dit gaan. Mijn doel is heen gekomen. Maar ik wat is nog in een taal. Van nu te delte sjoch je beter. Ja, daar boven moet het zijn. Ik wil heen voor de hegen. Ik ben al dagen wandelen. Dagen in de weer. Ik had de blieren in mijn hand. En mijn recht die dacht wat zeer. Maar het viel als ben ik heger. Volle heger als verdien. Niemand zal begrijpen. Als ik straks boven ze verschien. Ik wil heger voor de heger. Volle heger als ik nog ken. Ik wil niet al bereiken. En als ik er niet al lukt ben. Nou, dan leer ik mij vallen. Ik vind al jongeren me volle kom. En dan hoop ik op een wonder. En zo ben ik weer weerom. Ik ben weer weerom. Oh, weer weerom. Weer weerom. Oh, yeah. Meer bang voor deltes. Te vallen in een jeepgat. Die basis maar goed verzen. En des te heger kind die laat. Ja, ik wil omheen. Ik wil omheen, maar ik weet net waarom. Ik wil omheen. Ik wil omheen en omleeg en omheen en omleeg. Ik wil heger voor de heger. Volle heger als ik nog keer. Ik wil niet al bereiken. En als ik er niet al lukt ben. Nou, dan leer ik mij vallen. Ik vind al jongeren me volle kom. En dan hoop ik op een wonder. En zo ben ik weer weerom. Ik ben weer weerom. Holland Mij Verhaal, prachtig album. Hij is wel op Spotify en op alle mogelijke manieren te beharken. Van Jan. Ik herhaal nog even een keer, maar het even op jan.a.n. Dus als je denkt, ja, kan Jan nergens vinden, dan bij deze dus. Ja, te gek om ze live in de studio te hebben. Die had ik voor deze twee mensen. Dus Mario, dat is Annette. Je mag even kijken, even een nummer van hun jongen. De reden om hun nu te noemen is eigenlijk, ja, dat leidt hem in de toekomst. Maar dit programma is er na weekend nog een keer. En daarna gaan wij om bij de simmerstop. Maar op Skiermondsberg, Schiermonnikoog, wordt er al hier een fantastisch leuk, best wel liefschalig, maar te gek festivaltje georganiseerd. En daar is Annette van verantwoordelijk. Onder oren, zeg ik hem maar even. Schiersongfestival. Ja, het Schiersongfestival, al de 11e editie. Dat zou ik zeggen, dat is al heel vaak. Hè? Dat is al heel vaak, ja. Hoe is het begonnen ooit? Het is eigenlijk begonnen vanuit het initiatief van mij en iemand van het Songwriter Guild in Groningen. En we zijn begonnen in een oude bus, de bus van Garda Meerdink op het strand. En dat was hartstikke leuk. Maar die avond onweerde en bliksemde het. Heel bijzonder. Dat is symbolisch. Ja, het was Het dondert en het blinkt. mooi begin van het Schiersongfestival. Maar het was wel te klein en te benauwd in die bus. Dus de jaren daarna zijn we op het paviljoen Paal 3 geweest. En camping Zeedune. En dit jaar gaan we een nieuwe locatie uitproberen. Kampeerboerderijen De Branding. Ja. Waarom? Gewoon een leukere locatie of gewoon eens een keer ergens anders? Ze hebben daar een hele mooie locatie gebouwd. Een hele mooie soort van huis. De Wereldkamer heet het, geloof ik. Wereldhuiskamer, of iets dergelijks, zo noemen ze het. Mooie plek tenminste. Knap, heel mooi gedaan. Helemaal ook uit gerecycled materiaal opgebouwd, zeg maar. Kijk. En mooi rond, heel mooi. Helemaal van deze tijd dus. Eigenlijk wel. Ja. Gewoon voor Schier. Voor Schiersong. Ja, prachtig eiland, hè? Ja, zeker. Nou ja, het is het eiland van mijn moeder. Mijn moeder is daar dus geboren en getogen. En dat is ook de reden waarom ik eigenlijk van jongs af aan daar elk jaar kom. En ik mijn eigen kinderen daar ook mee naartoe neem.
Het is verslavend. Ja, absoluut. Ja, ik vind het zelf ook een prachtig eiland. Ooit was het van een Duitse familie, hè? Dus ze hebben het weer teruggegeven. Anders was het nu misschien een soort van park geworden. Maar goed, blij dat het in deze toestand in ieder geval nog bestaat. Even het festival, want dat klinkt heel groots. Met grote podia en duizenden mensen en volle boten. We denken dan vol Lijk aan de Oeral en zo. Dit is wat anders, hè? Ja, nee, het is echt heel anders. Het past wel echt op het eiland. Het is een natuureiland natuurlijk. En het festival is klein, intiem. Het zijn songwriters. We hebben natuurlijk ook wel een beperkt aantal hoe zeg je dat? Staanplaatsen, zitplaatsen. Dus we houden het ook echt bewust klein. Dat is echt wel de bedoeling. Het moet niet een grootschalig festival worden. Wie komen er spelen? Nou, Mario en ik natuurlijk. Ja. Dat is, en Kerwin Paupt dit. Simon van Genderen onder andere. Dat is een beetje de vaste kern ook. Het is ook een open podium. Dat vinden we heel belangrijk. Dat het voor iedereen toegankelijk is. Voor badgasten en eilanders. En er wordt ook veel gebruik van gemaakt. Veel aanmeldingen. Dus ik zou zeggen, kom eens langs. Net stinnen, maar daarheen zeggen wij altijd. Joep van Leeuwen vergeten we nog. Oh! Toch? Ja, Joepie. En Annika natuurlijk. Ja. Maar goed, kleinschalig dus. Echt voor de fijnproevers. Wanneer is het precies? 27 op camping Sedune. En de 28 juli heb ik het over de branding. Ja. Nou, en er is op internet van alles wel verder over te vinden. Ik vind het een ontzettend leuk initiatief. Nou ja, het loopt ook al even. Dus dit is een mooie traditie. Is het zo in verband met natuur, geluid en dat soort dingen best nog ingewikkeld geweest om een locatie te vinden? Of dit is een bestaande locatie en met andere woorden, dit is vrij makkelijk te doen? Nou, ik heb wel nagedacht over, nadat we in die bus waren geweest, van waar vinden we het passen? En camping Sedune is gewoon een hele mooie locatie. Het is ook dus toegankelijk voor mensen die er niet kamperen. Iedereen kan daar komen. Qua geluid, we spelen niet hard. We zijn wel licht versterkt. En we hebben daar natuurlijk vergunning voor. En dat ging vrij soepel. Want het is gewoon een heel leuk festivalletje. Ja, jullie spelen geen AC/DC of zo, hè? Nee. Misschien in akoestische vorm. Er zitten wel een hoop rock- en metal-liefhebbers tussen de songwriters, dat wel. Jullie hebben al even gespeeld en jullie gaan nog meer spelen. Hebben jullie een speciale set voor zo'n festival? Of ga je gewoon je eigen ding doen, dat je altijd al doet? Nou, we hebben iets van 3 uur repertoire, dus dat kan best wel 10 minuten, 20 minuten ergens. Ik laat het altijd aan net over. Ja. Ik zorg gewoon dat ik de nummers ken en dan hoor ik het wel. Zondag en 28 juli dus Skiermos Erg. Prachtig mooi liedfestival. Zoek even op de site, want daar staan via alle gegevens wel op. Ik ben blij dat zij er binnen om daar alvast reclame voor te maken. Maar nogmaals, dan ben wij er als Noorderwien op televisie even net meer. Naar de simmer geven we gewoon lekker terug. En dit is een beetje beiden. Annette en Mario live in Noorderwien. I was born on a Sunday morning, and I opened my eyes, just left paradise at 8 a.m. and the church bell were ringing and the birds were singing. The sun did rise, that's how I started my life as a natural child. And my mom, she kept quiet while she waited all night. When my daddy fell in love, he left his wife and child at 8 p.m. and the church bell were ringing and the bartender was singing. The moon did rise, that's how I started my life as a natural child. Because a painting on the wall, the eyes of a horse, before I wore it, falls on the bed where you made love and where I was born. April 26, Guernica. April 26, Guernica. Mom, don't you cry while you're ironing his shirts. I know it hurts. The room was filled with your hidden tears from 8 p.m. and the church bell stopped ringing and the birds stopped singing. The sun went down, that's how I started my life as a natural child. Oh, Mom, don't you fight there. Don't you hide your lies in silence in a war like love. It was 8 a.m. The alarm bells were ringing and the children were screaming at the top of the stairs. Nobody cared about the crying child. Because a painting on the wall, the eyes of a horse, before it falls on the bed where you made love and where I was born. April 26, Guernica.
Guernica. April 26, Guernica, Guernica. All my life I've tried to analyze my simple device. Why the bells don't ring and the birds refuse to sing from 8 a.m. till the final end. Oh, my love is just a hopeless, crazy attempt in a lover's life of a troubled child. Am I wrong if I say that I'm looking for the one and only love of my life? Or is it just a fairy tale in a lost paradise? DM, Instagram, send me flowers, all of them birds are singing. The sun will rise, that's how I wish my life as a natural child. Because of painting on the wall, the eyes of a horse before her horse falls on the bed where you made love and where I was born. April 26, Guernica. April 26, Guernica. April 26, Guernica. Net zinnen, maar daarheen. Mooi festival wordt het dus op Skiën Moos Erg. Prachtig eiland. Liedskalig, daar was natuurlijk boven horen, maar al je singer-songwriters. Dus ja, dan kijk je hoor hier in juli. En op internet is er wel meer informatie over te vinden. Kijk eens eens van het nieuwe album van Nick de Vries. Jawel, dichter, schreeuwer, maar ook vooral muzikant. Live in Noorwegen. I'm waiting with you for the rainfall, 'cause it said we all remain. Gathering here to pray and call, to help us carry our burden, 'cause it's coming again. Give us milk and honey and our automatic freedom. Give us milk and honey, send us relief. Hello, when I'm passing your streets, depending on rocket steam. The ancient heart of the city, shopping hands are the minor shoppers, minor heads. It seems good to me. Give us milk and honey and our automatic freedom. Give us milk and honey, send us relief, relief for the world, for us to fill our heart and let it flow, 'cause we will never part the world called heaven, 'cause we will never start to finish our song. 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 Song, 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 song. I'm waiting with you for the rainfall, 'cause it said we all remain. Gathering here to pray and call, to help us carry our burden, 'cause it's coming again. Give us milk and honey and our automatic freedom. Give us milk and honey, send us relief. Give us milk and honey and our automatic freedom. Give us milk and honey, send us relief, send us money.
They say truth will make better times. Truth will make us free. But when I say I don't believe you, you just don't seem to care for me. When I drag you on, I just can't see what the fuss is all about. I drag you on 'cause I thought you also wanted to get out with a humble heart and wastrel. I don't know. I'm a humble-hearted wastrel. I don't know about fear coming out from the sky when waking up tonight. 'Cause everything is coming down, but I can see this precious light. I'm a humble-hearted wastrel. I don't know. I'm a humble-hearted wastrel. I don't know about the fair. The fair. The fair. The Nick de Vries en zijn maat hier in de studio. Prachtig mooi hoe die Wetdwaande is. Ja, ik ken hem al heel lang natuurlijk van die amp. Het zorgt dus mij een nieuw album, De Verraad in ieder geval. Dus een poëet, schreeuwer en muzikant. Het zit er haast op. Dit is al even van Oorwien live. Week de laatste keer trouwens van dit seizoen. Dus daar ben je meer vooruit nog om in ieder geval te zien. En te harken natuurlijk radio en televisie. We doen nog hier een live nummer van Annette Vogel en haar muzikale vriend Mario. C'est la pleine lune, elle m'éclaire de sa lumière. Elle brille mille vues, je peux pas m'échapper, je peux pas me cacher. Quelque chose m'observe partout où je vais, mon ombre marche avec moi. C'est moi. C'est toi, toi-même qui vois tes yeux dans mes yeux. Reflète à votre la conscience, se cache en vous et me trouve. Ce qui se passe partout où je vais, tu me surveilles et tu me suis. Tu es qui? Tu es qui? Tu es qui? Je suis comme le ciel, changeant et transparent. Je suis comme le feu, relaxante, réconfortante. Je suis comme l'eau, j'ai une passion brûlante. Je suis comme la terre, je donne et je prends. Mais je te le dis, mon cœur bat chaque minute, mon cœur me pas vivant. Le théâtre de notre mot pour satisfaire ton esprit obsédé. D'une manière ou d'une autre, il y a une belle foi au fond de moi. C'est peut-être Dieu, ça pourrait être n'importe quoi. Mon âme sonne comme un écho du néant au fond de toi. Tu sais qui tu es, qui tu
relaxante, réconfortante. Je suis comme le feu, j'ai une passion